Er was dus een ijdele keizer die niets liever deed dan flaneren. Voor ieder uur van de dag had hij prachtige nieuwe kleren. Het volk gehoorzaamde, zoals altijd, achter gouden hekken, maar braaf zijn bevelen. Verplicht gesteld het publiek en zijn ijdele eer op de streep. Veel onderdanen was hij verbonden. Zoveel ijdelheid was er ongehoord. Ze bedachten daarom een list en verschenen bij het paleis aan de poort. Ze knielden voor de keizer, kusten zijn voeten en maakten hem wijs. Wij zijn keizerlijke kleermakers en reizen van paleis naar paleis. Speciaal voor u weven wij een gewaad, zo kleurrijk en zo speciaal. De stof onzichtbaar voor de dom, is dat niet fenomenaal? De keizer beval hen die stof te weven, verwerkbaar tot nieuwe kledij. Als naaiatelier werd het theehuis gewezen, met muntgoud betaald werden zij. De kleermakers gingen aan het werk. Dit was niet zomaar iets. Ze knipten, weefden en naaiden het allermooiste. Niets. De keizer kon niet langer wachten. De minuten voelden als uur. Daarom stuurde hij zijn eerste minister om stiekem bij de kleermakers te gaan. De minister werd bleek. Hij zag de kleermakers druk knippen, weven en vouwen. Maar hun handen waren leeg. Moest hij zichzelf nu als dom beschouwen? De minister, even geschrokken, bedacht daarom snel een tactiek. Met veel enthousiasme vertelde hij de keizer, het wordt werkelijk magnifiek. Verheugd door het goede bericht en voorafgegaan door zijn keizerlijke stoet, toog de keizer daarop naar het theehuis om zijn nieuwe kleren te genieten. Nu de keizer eindelijk mocht passen, werd hij toch wel een beetje blind. Hij draaide door de spiegel, maar zag de kleren niet. De keizer voelde zich dom, maar zijn hofhouding stond te juichen. De kleren moesten wel mooi zijn, zo probeerde hij zichzelf te overtuigen. De keizer haalde diep adem toen hij zijn volk achter de poorten zag staan. Maar met opgeheven hoofd besloot hij toen om toch wel naar buiten te gaan. Het was even stil. Maar toen lachte iedereen de keizer uit. Het schaamrood op zijn wangen, maar met een zo waardig mogelijke tred, besefte de keizer dat hij lelijk uit zijn hemd was gezet.